Van harte welkom bij Cineo TV, Cineo Noord en Rotterdam.tv. Zoals iedereen misschien weet, Cineo Noord bestaat al 11 of 12 jaar. De laatste tijd hebben we een soort impuls gehad van de deelgemeente om te kijken of we toch nog een beetje anders konden gaan aanpakken. Dus is er een plan ontstaan om te kijken of we nog veel meer wijkcorrespondenten zouden kunnen te pakken kunnen krijgen dan we al hebben. We hebben er nu een stuk of 20. Onze bedoeling is dat het gewoon binnen een kortste keren dat we er pakweg 50 worden. Het is niet alleen zo dat we dan mensen erbij gaan halen, maar we willen die mensen ook een soort van, als ze dat willen en als dat nodig is, dat ze workshops kunnen volgen om te leren om beter te filmen of leuker te filmen. Dat filmen dat moet ook kunnen, niet alleen met van die hele dure camera's, maar ook met telefoontjes, met van alles en nog wat. En dat moet allemaal gebundeld worden op één grote website en die heet rotterdamnoord.tv en daar moet je zoveel mogelijk kunnen vinden. Even kijken hoor, nou, wij hadden gevraagd aan twee mensen of ze het wilden openen. Er was eerst een vraag aan de portefeuillehouder Ahmed Harika of die dat wil doen. En we hebben mevrouw Fok hebben we ook bereid gevonden om meneer Harika te ondersteunen, want je weet nooit met meneer Harika of het gaat lukken of niet. Dus ik wilde jullie vragen, kom even naar voren. Als u nou de groene knop doet. Als dat dan? Kijk eens. Nou, als het goed is, gaat dan de beamer, die gaat dat dan zo meteen doen. Dus ik hoop echt dat er heel veel mensen gebruik van gaan maken in de komende periode. Wij zullen het zelf in de gaten houden. Dus ik hoop dat dit initiatief ook weer een succes wordt, zoals Cineo Noord ook een succes is. Inmiddels 10 jaar geleden, 11 jaar geleden? Ja, 99. Nou, kijk, ik zat er toch in de buurt, 12 jaar geleden. Ja. Dus van harte gefeliciteerd aan Cineo Noord met dit initiatief en ik hoop dat dit echt een succesvol initiatief wordt. We gaan nu over tot het knopje drukken. Dat heb ik net gedaan. Dat heb je al gedaan. Meneer de Wetter heeft net de officiële website van Rotterdam Noord TV geopend. Wat vond u van de eerste bekijken? Het is een goed initiatief van Cineac TV, Cineac Noord. En ik hoop ook, zoals ik net gezegd heb, dat er heel veel mensen gebruik van zullen maken. En wat draagt het nu bij aan de deelgemeente Noord? Nou, Cineac TV is een hele laagdrempelige voorziening. Het is een medium waarbij mensen op laagdrempelige manier filmpjes kunnen maken. Hun manier van televisie maken is ook op buurt gericht. En dat is ook het mooie van de deelgemeente, dat we ook buurtgericht georganiseerd zijn. En zo'n televisie brengt eigenlijk beelden die de mensen van belang vinden, die ook mensen leuk vinden om te doen. Dus het is niet alleen maar televisie maken, maar het is ook mensen op vrijwillige basis dingen laten opnemen en betrokken zijn bij je woonomgeving op allerlei terreinen. Ik ben Marjolein van Doorn en ik werk bij de deelgemeente Noord op de afdeling communicatie. Oké, en wat vindt u van dit initiatief van de website rotterdamnoord.nl? Ik vind het hartstikke goed. Wij zijn er als deelgemeente ook heel erg blij mee. En ik vind ook dat het heel goed is uitgevoerd. Ik ben echt heel enthousiast. Ja, en denkt u ook dat mensen hier in de wijk daar gebruik van gemaakt? Nou, dat hopen we. Ik hoop echt dat dat mensen het weten, dat ze het weten te vinden. Iedereen maakt tegenwoordig wel filmpjes. Zet ze gewoon lekker op Cineac.
Zoiets van, op die manier krijgen we toch een soort beeld van wat er in Noord allemaal gebeurt en wat we allemaal doen en hoe leuk het is in Noord. Dus wij zijn echt heel enthousiast. En gaat de deelgemeente er zelf ook gebruik van maken? Ik denk het wel. Ik heb al tegen Wim gezegd van ik ga hem gewoon vast op mijn computer zetten. Want ik zie ook dat er hele handige dingen op die site zitten. Dat je inderdaad kunt volgen wat er op Twitter over Noord wordt gedaan. Dus ik ga dat zeker doen. En wij zullen zelf ook wel leverancier worden, maar we moeten wel een beetje terughoudend in zijn als deelgemeente natuurlijk. Maar wij zijn echt heel blij. Ik ben Reggie Simpson. Ik werk en ik zit toch op school en ik doe radio. En ik kom wel eens hier ook langs bij Cineac. En wat vindt u nu van het initiatief van deze website rotterdamnoord.tv? Ik vind het een prachtig initiatief. Hoe meer je dat soort websites hebt voor de lokale mensen hier in Noord, dat ze een betere kijk hebben op wat er allemaal gebeurt in het gebied. Dus ik vind het heel goed. En gaat u zelf ook gebruik van maken? Nou, ik zou wel moeten. Als ik informatie wil winnen omtrent wat er gebeurt in Noord en algemeen. Nou, dat zal wel moeten, hè. Dus, ik denk dat ik er gebruik van ga maken, ja. En denkt u dat dit ook gaat aanstaan bij de rest van Noord hier? Nou, jawel. Het is maar hoe je het presenteert, hè. Kijk, hier zo is een grote presentatie. Dus men kijkt eromheen en zo. Maar verder moeten we dus toch nog een presentatieproject uitoefenen. Zodat het kan aanslaan. Maar ik denk, als dat gebeurt, dat het goed aanslaat bij de mensen. Website, net gelanceerd. Wat vind je ervan? Nou ja, ik vind het hartstikke leuk. Ik hoop dat heel veel mensen aan mee gaan doen. En dan wordt het echt een succes, denk ik. Want je kan... Kijk, het is natuurlijk voor een deel gebaseerd eigenlijk op YouTube. Want op YouTube kan iedereen zijn filmpjes zetten. Maar ga eens proberen om wat te vinden op YouTube, weet je wel. Stel je voor, je woont in de Kabeljauwse straat en je wil een filmpje zien van jouw straat. Nou, dat is allemaal hartstikke moeilijk te vinden. En nu krijg je alles gegroepeerd bij elkaar. Plus ook nog al het andere nieuws over Noord. Nou, volgens mij wordt dat gewoon hartstikke mooi. En ben je trots op je werknemers die dat in elkaar hebben gezet? Nee, ik ben altijd hartstikke trots op al die werknemers. Nee, gewoon, we zijn met een hartstikke leuke club mensen en... Iedereen maakt allemaal mooie dingen en straks krijg je een workshop van Marcella als je gewoon mee wil gaan doen. Nou, wat wil je nog meer? En gaat het ook aanslaan hier in de deelgemeente? Nou, dat vind ik nu al. Ik kreeg de afgelopen week bij de uitnodiging allemaal mensen bijvoorbeeld die... Sommige mensen, ja, ik kan niet komen, maar ik wil graag filmpjes maken. Of ik heb een winkel, kan ik mijn filmpjes van mijn winkel er ook op? Of is dat te commercieel? Weet je, dat soort vragen. Volgens mij wordt iemand vermoord ergens. Oh nee, valt wel mee. Nou ja, dat soort dingen, dat is gewoon allemaal hartstikke leuk. Dus, al met al succes. Ja, vind ik wel. Vind dus weer een stapje verder in de ontwikkeling van Cineac. Ja, denk ik. Dat het gewoon. Misschien wordt dit wel een soort van model van hoe al die Cineacs kunnen worden. En dat je steeds meer mensen erbij blijft betrekken, maar dat je ook je blijft vernieuwen. Wat wij heel erg hebben als gevaar van onszelf is dat. Op een gegeven moment heb je 12 mensen die films maken. En dat is eigenlijk genoeg om zo'n hele wijk te coveren. Maar ja, af en toe moet je gewoon nieuwe mensen erbij hebben. En misschien is dat, er komt nog politie ook in de verte. Alles wordt eraan gedaan om het hier tot een succes te maken. Nee, dat is goed. Dank je wel. Oké, dank je wel. Waar zijn jullie van trouwens? De bloemenvrouw van de Agniesbuurt. Als je denkt, dankjewel. En we hopen dat je het leuk vond. En ja, ik ga het best doen. Maar ik heb die vast bij zijn vrouw. Heeft die vast een bloemetje? Nou, die is thuis komt. Laat je bij elkaar van. Volgende week.